van die kant woonden wij, aan deze kant woonde Maas Vriend. Ja, nu wordt wel Maas nog. En dan toen een nog zo'n, daar is een dijk en trok aangekomen. Die is van Maas dan zo'n ouderlijke woning gezet. Dat was ook in 2 weken toch geloof ik. Oké. Dus dat was Mooi hoor, maar zoveel kans. ja, jullie Daar heb ik een aannemer voor nodig. nee, jullie familie is wat dat betreft doorhandige neem ik aan. En het hok? Daar staat er ook nog aan, er zitten 2 garages. 2 garages. En deze zit nou wat nog compleet stuk aan. Dat is wel illegaal, maar nou is het legaal. Lekker zoet. Er wordt gewoon aangepoot. Ah. Nou, zo een stuk verder was de woonhuis van de Mulder. Ja. Dat was een haltroos. En vrijdagmiddags was het naar een haltroos, dus en zaterdagmorgens was het steenhoes. Een dak erop. En 8 meter langer. Ja. En toen kwamen ze van de plan. En ze vroegen of van die halterpeul was zo. En de stroom in verliep. Nou, de pool stond midden in het huis. Kwamen ze van de plan de pool afrekenen, dat alles onder ons kwam. Ja, zo typisch, ik heb wel een stookkanaal eromheen gemaakt. Ik stok hem mezelf wel op.